Het Nationaal Holocaustmuseum is ondergebracht in deze voormalige school in Amsterdam. De Holocaust wordt verteld aan de hand van vreselijke foto's en voorwerpen van slachtoffers en voorwerpen van de weinigen die konden ontsnappen. Zoals dit jurkje. Het komt uit Houten, gemeente Valkenburg. Het is rood-wit, een blauw streepje erdoor. Ik vraag me altijd af, is dat een statement voor Nederland? Het jurkje is aan het Nationaal Holocaustmuseum geschonken door het Amsterdams Joodse meisje dat er tijdens de oorlog in Limburg in rondliep. Ik weet, het is mijn jurkje van vroeger. Mijn Limburgse moeder die heeft toen een blouse laten maken en van dezelfde stof een jurkje. En dan moest ik samen met haar op de foto, want het moest zo echt mogelijk lijken. Jurk en blouse zijn identiek. Op deze manier lijkt het alsof onderduikkind Mary een dochter van het gezin Mulleneers in Houten is. Maar wat mij eigenlijk het meest opvalt aan het jurkje, en daarom ligt hij hier dus ook zo centraal in die vitrine, is dat het met zoveel zorg is gemaakt. Het is met de hand gemaakt. 4 jaar was hij toen haar Joodse ouders de moeilijkste beslissing uit hun leven namen en haar afstonden aan een verzetsman. In Houten werd ze bij wildvreemde mensen ondergebracht. Ik was bang toen ik daar was en ik sprak natuurlijk Nederlands. Ik kreeg een andere naam. Ik heette ineens niet meer Mary van Gelder, maar ik heette Ria Gerritsen. En ik sprak eigenlijk binnen korte tijd plat Limburgs. Ze hebben me helemaal opgenomen in het gezin. Ik ging naar school, ik draaide mee in het gezin. Mary woont inmiddels weer in Limburg. Het blijft voor haar een veilige plek. Of er in de oorlog ooit gevaar dreigde, dat weet ze niet. Al was ze wel eens wat erg loslippig. Ik speelde dus buiten. En op een gegeven moment zeiden de mensen, hou dat kind binnen, want ze vertelt aan iedereen dat de oma is weggehaald. Het museum laat dus zien waar mensen toe in staat zijn. Soms zijn dat hele goede dingen, zoals de pleegmoeder van Mary. En soms zijn dat extreem kwade dingen. Na de oorlog sporen de biologische ouders Mary weer op. Maar ze is daar niet blij mee. En ze renden naar me toe, maar ik kende ze niet meer en ik wilde ze ook niet. En ik heb de hele dag, dat zijn maar wel eens aan haar rokken gehangen. Ze zijn toen een hele dag gebleven. En ik had een heel lelijk woord gezegd. Mam, wat komen die stronsbuilen hier doen? Op een gegeven moment komt mijn moeder binnen, had ze een broche op en die broche herkende ik van voor de oorlog. En toen dacht ik, het is wel mijn moeder.